Oké, mijn lekkere stroopkoekjes. Eindelijk weer tijd voor Papi Linguas en Papi Daryl. En wist je dat in Papiamento er heel veel manieren zijn om te groeten? Laten we vandaag een paar voorbeelden doornemen. Conta bij of conta. Heel makkelijk. Hoe gaat het? Hoe is ie? Hoe gaat het met jou? Alles goed? Eén woord. Gewoon conta. Heel makkelijk. Die moet je echt kunnen leren. Oké, en als je familiaar wil zijn, zeg je 2 keer. Conta, conta. Oké, volgende. Bon dia. Bon tardi, bon noche. Heel makkelijk, heel beleefd. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Away als je ergens binnenkomt waar je niet bekend bent en je gaat die even groeten. Oké, krijg je een flinke map achter je hoofd. Dus tenminste, bon dia, bon tardi, bon noche. Volgende. Awo. Awo betekent letterlijk nu, maar het komt van het hele zin awo tin kos. En dat betekent nu is er iets. Oké, dus nu dat wij samen zijn, nu dat je bent aangekomen, nu is er iets. Nu is het gezellig. Nu is er iets waardevols, iets belangrijks, iets bijzonders. Oké, dat is heel mooi. Awo tin kos. Nu dat jij bent, awo tin kos. Dus awo is heel makkelijk, maar zegt heel veel. En als laatste, suave. Suave zeggen ze op Aruba. En het betekent eigenlijk gewoon smooth, glad, geen frictie. Maar het is heel veel woorden in één. Met één woord kunnen ze vragen suave. De andere kan terug antwoorden suave. En dat is meteen ook de vraag naar de eerste persoon die zegt ook meteen suave. Het is een vraag, aankondiging, beantwoord, allemaal in één. Het is hoppie efficiënt. Eén woordje, suave, suave, suave. Alles wat we hoeven te zeggen.